أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Deze dagen waar aan de ene kant er voordelen zijn van sociale media en mensen ervan profiteren, aan de andere kant zijn er ook aspecten van sociale media die schadelijk zijn. Profiterend van sociale media gebruiken tegenstanders tegenwoordig extreem schuttingtaal tegen de Ahmadiyya Muslim Jamaat. Ze spuwen leugens en vuiligheid tegen de beloofde Messias salam, die de gevoelens van Ahmadis kwetsen wanneer zij het horen. Als vergelding reageren sommige Ahmadis op een onrechtmatige manier op hen. Hoewel ze het misschien goed bedoelen, gebruiken ze uiteindelijk zulke taal die verkeerd opgevat kan worden. Dit is niet onze praktijk. Een Ahmadi zou zich hiervan moeten onthouden. Het is niet onze taak om ongepaste taal te gebruiken of om op een manier te reageren waarbij we onbedoeld taal gebruiken die het middel wordt om iemand op welke manier dan ook te vernederen, waarvan de tegenstanders dan kunnen profiteren en kunnen zeggen dat God verhoede we de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam of zijn metgezellen ridwanullah alayhim onteren, terwijl in werkelijkheid de rang die wij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en zijn metgezellen toekennen, zelfs niet in de miljoenste graad begrepen kan worden door deze mensen. Alles wat we bezitten is opgeofferd voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Hij is het zegel van alle profeten, die Gods geliefde en laatste profeet is. Met betrekking tot zijn metgezellen zijn er ontelbare gevallen waarin de beloofde Messias sallallahu alayhi wasallam zulke woorden heeft gebruikt en zulke dingen heeft gezegd die ver buiten het begrip van deze tegenstanders zijn die tegen ons spreken. Dus niet alleen vereren onze harten de rang van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Inderdaad doen we dat en het is weergaloos. Maar we hebben ook veel waardering voor de rang van zijn metgezellen. Vandaar, elke Ahmadi zou dit in gedachten moeten houden. En elke Ahmadi moet vermijden iets te zeggen dat een verkeerde indruk wekt. Of het potentieel heeft om een verkeerde indruk achter te laten. Sommige Ahmadis denken dat zij grote eer hebben getoond door een bepaald antwoord te geven. Dit is een antwoord op een vraag. Echter, deze zogenaamde eer is in feite onwetendheid. Als een Ahmadi zulke dingen zegt die opgevat kunnen worden om op welke manier dan ook het verkeerde te bedoelen, dan worden ze een middel om de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en de Jamaat te belasteren. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart:
jullie moeten geduldig blijven en altijd geduld tonen. Bij een gelegenheid zei de beloofde Messias al-Islam, mensen vervloeken mij, maar ik geef niets om hun gevloek. Nog heb ik medelijden met hen, omdat ze hulpeloos zijn. De enige manier waarop zij hun hulpeloosheid en verdorvenheid kunnen verbergen, is door te vloeken. Ze gebruiken vulgariteiten en absurde trucs, omdat ze geen argumenten of antwoorden hebben. En dus is vloeken het enige wat ze kunnen doen. De beloofde Messias ﷺ zegt, zij kunnen verordeningen van ongeloof uitvaardigen, valse rechtszaken aanspannen en verschillende soorten valse beschuldigingen en laster verzinnen. Zij kunnen al hun krachten tegen mij aanwenden. En zij zullen getuigen aan wie de uiteindelijke beslissing ten gunste zal zijn. Zij mogen proberen wat ze willen. Maar Allah de Almachtige is met de beloofde Messias ﷺ. En dus zullen zij getuigen zijn wie uiteindelijk zal zegevieren. De beloofde Messias ﷺ verklaart, als ik me zou gaan bekommeren om hun vervloekingen, dan zou dat afleiden van de taak die God mij heeft toevertrouwd. Daarom, terwijl ik niet geef om hun gevloek, adviseer ik mijn gemeenschap dat het hen zou betamen om hun vervloekingen aan te horen en te verdragen. En onder geen enkele omstandigheid op vloeken met vloeken te reageren, want dat elimineert zegeningen. Ze moeten voorbeelden van geduld en verdraagzaamheid en hun moraal tentoonspreiden. Onthoud zeker dat er een gevaarlijke kloof bestaat tussen intellect en passie. Intellect kan niet zegevieren in de aanwezigheid van passie en woede. Een persoon die echter blijk geeft van geduld en verdraagzaamheid, wordt een licht gegeven, dat een nieuwe glans geeft aan hun vermogens van intellect en begrip. Dan brengt dit licht voort. Omdat woede en hartstocht het hart en de geest verduisteren, brengt duisternis voort. Dit is dus een les die we altijd moeten onthouden. Degenen die zelfbenoemde geleerden worden en op sociale media beginnen te reageren op niet-Ahmadis en zogenaamde geestelijken, die beschuldigingen tegen ons uiten, moeten zich daarvan onthouden. Ze moeten zich daarvan onthouden. Als ze naar antwoorden willen zoeken, moeten ze de geleerden van de Jamaat raadplegen. Degenen die een diepgaande kennis bezitten van Jamaati-literatuur. En de gegeven antwoorden moeten krachtig zijn. En zij moeten de geuite beschuldigingen krachtig weerleggen. U moet handelen volgens de leer van de beloofde Messias ﷺ, die in werkelijkheid de ware leerstellingen van de islam zijn. Anders zou u, terwijl u deel uitmaakt van de Jamaat, deze in diskrediet brengen. Mogen Allah de Almachtige ons behoeden van het kwaad van de ondeugende mensen en ook verstand schenken aan degenen die hun valse eer tonen en soms het middel worden van het verspreiden van wanorde en chaos door de taal die ze gebruiken, in plaats van te reageren op sociale media. Als we ons neerknielen voor Allah de Almachtige, onze gebeden aanbieden met absolute toewijding en oprechtheid, en zo'n pijn ontwikkelen in onze sujud, dat snel de eer van Allah de Almachtige opwekt, dan zullen we snel veel betere resultaten bereiken dan wat deze mensen proberen te bereiken door antwoorden te geven. Daarom moet elke Ahmadi zich onthouden van het gebruik van welke taal dan ook, die nodeloos de tegenstanders een kans geeft om te zeggen dat een Ahmadi dit en dat zei. Onze moraal moet van de hoogste en meest verheven normen zijn. Zij die geen verheven moraal hebben, houden zich niet aan hun belofte van trouw aan de beloofde Messias ﷺ. Daarom moeten we onszelf analyseren. Iedereen moet zichzelf beoordelen en nadenken, en in plaats van ongepaste antwoorden te geven, zich richten op gebeden.
Mogen Allah de Almachtige ons allen hiertoe in staat stellen en het kwaad van de tegenstanders op hen terugwerpen en ons tegen hen beschermen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.